altijd vanaf 9:30 tot 1 uur. Oké. Nou, nog meer dan de helft is nog niet aanwezig, want dat is gewoon een goede inval. Mensen komen binnenwandelen wanneer ze eigenlijk zin en tijd hebben. Want er heeft hier gisteravond een groep mensen overnacht die hadden natuurlijk al heel erg zin in een ontbijt. Goedemorgen. We gaan los. Oké, allereerst wauw, het is weer het tweede openluchtontbijt. Voor de ene is de lunch, een brunch of een ontbijt. Een eigen invulling. Alles is ontstaan uit het organiseren voor het goede doel Duchenne, waar wij als team voor strijden. Ja goed, nogmaals ontzettend bedankt dat jullie allemaal aanwezig zijn. Ja, ik zie het. Er zullen straks nog wel wat meer mensen binnenlopen. Kijken of we daar misschien nog een verhaal te verhouden. We zien wel even hoe dat loopt. We zijn bijna zover. In september dan gaan wij een week lang fietsen. 7 dagen lang 100 kilometer per dag. Nog 4 weken. Dit is het ene laatste evenement. 30 augustus staat er nog een evenementje op het programma. Dat is een sponsor, een sportdag voor de school hier, de Komijn hier uit Belgium. Dus we zijn bijna zover. We zijn eigenlijk al, het startbewijs hebben we al binnen. Daar zijn we heel blij mee. En ik vind het wel heel leuk om te noemen, want vanochtend werd ik verrast door een meneer, die jongeman, die kon ik even niet plaatsen. Want dat is eigenlijk een oude teamgenootje van vorig jaar, die staat ineens voor mijn neus. Nou dat klopt dus niet, want hij woont in Zwolle. En dan staat hij ineens 's ochtends hier voor je neus. Bjorn, goedemorgen. Ja, wel, het sponsort een kilometer. Er staat op de camping in Horst, Amerika, dus dat vond ik wel heel erg leuk. Vorig jaar heb ik me alleen opgegeven, toen stond ik eigenlijk een beetje alleen alles te organiseren. Dat wilde ik niet meer. Ik heb nu 2 buddies, 2 maatjes, we zijn al een dik jaar bezig. Ja, dat is een hele leuke klik. We hebben allerlei evenementen en allerlei dingen moeten we regelen en organiseren om tot dit te komen. Dit evenementje openluchtontbijt is mede mogelijk gemaakt door sponsoren. Ik noem ze op. Dat is de plaatselijke bakkerij Ewals uit het dorp, Maasland Vleeswaren, Slagerij Hoeze, Groente en Fruit Dings, Drankenmarkt, deze heer uit Roermond, onder andere de Springkussen. Dan hebben we de Sliegero uit Venlo en hebben we de John Postelaat die altijd hier op de markt staat, ook met zijn groenten en fruit. Deze mensen hebben alle spullen gratis en niet gesponsord. Nou, dat is gewoon super. Ja, Dan hebben wij vandaag nog wat mensen die de boel nog meer opvrolijken. Dan hebben we straks, die komen vanmiddag tegen 1 uur of 11 denk ik. Dus Niels kan extra gedaan. Die komen nog. Dan heb ik hier een zangduo, Laurens Jans Pubben en Sanne Verdoon. Ja, goed uit? Ja, die gaan daar een leuk stukje spelen. En dan heb ik hier nog een heel leuk 4-man muziekgroep, Parel Moer. Die gaan gewoon een heel leuk stukje spelen. Ja, en de mensen die ik zeker niet mag vergeten, Puk en Maril. Weer ontzettend veel gedaan en bijgedragen. En we moeten nog beginnen, de dag is nog niet voorbij, dus ik ben benieuwd wat het weer gaat doen. We zitten nu wel binnen. Vorig jaar zaten we allemaal buiten. Dus ik hoop dat straks het toelaat, maar dat ziet er niet uit. Nou, ik heb gewacht tot het kwam, heb ik de buien gehaald. Ja. Het is toch een openluchtontbijt, want het ontbijt steekt in de openlucht. Maar even voor de, want we moeten meer bemoeien met het artistieke gedeelte. Sanne en Laurens Jans die hebben een liedje ingestudeerd. Wat Laurens Jans. Maar dat doe ik niet. Ja, ik wil Laurens Jans ook leuk. Ik struikel over de rest. Dat speciaal over de ziekte Duchenne gaat. De ziekte is, ja, het is gewoon een enge ziekte. Ik heb nu meestal weer opnieuw informatief. Het is, moet toch even het is minder sexy zeggen ze, dus heel populair als bijvoorbeeld een AIDS of een kanker. En dan moeten we ook echt knokken om het geld in elkaar te krijgen. En die onderzoeken zijn dan heel belangrijk. En ik ben blij dat Geur dat inziet en dat Geur komt. En ik weet nu al
dat er het volgende jaar deel 3 komt. Dat wil ik dan wel zeggen. Oh, dat weet ik het wel. Dat weten we En wel. dan, Dus het verplicht ons om weer mee te doen. Ik zoek iets mee, hè? Parelkoers duikt in de spits af en we bieden een voorbehoud dat ze het eerste liedje zingen. Ja. En dan zitten we in de pauze weer een kort stukje door, dat je ook kan pauzeren. Ja. En uiteraard ook een broodje mee nemen. Dat is een beetje wie de volgorde over elkaar zit. Hallo. Ja, ik vind het ook wel. Geschreven door Thijs en Thijs heeft bekend. En Thijs is broer van Roya en Rentje en Roya vindt in alle twee. Ook mij, Urjo, dit wel weer. En daar hebben we dit liedje mee geschreven.
Het weer zit even niet mee, maar mag de honger niet tegenhouden. De camera moet op een helm zitten. Dan zit hij ook in staan. Gisteren in Melderslo was er een street race. Oké. En daar, ja, dat derde. Even geknald. En nog een ander. Voor iedereen aan het fit. Dat heb ik ook, alleen de mijne wordt niet uitgeleverd. Mooi. moet er dadelijk wel bewijzen tot ze heeft kunnen fietsen. Lopen wel met zijn shirt aan en zo de hele dag. Die komen nog niet ongeveer 39 uur.
allemaal daar, ik heb ze dat verzoeken. Hé, dan kunt er degene de koplamp brengen. Ja, ik heb er allemaal prima. Je moet even op de fiets kunnen klikken. Je kunt een knik in de slaan. Ja? Knik in de trap af. Ja, dat fiets niet lekker. Nee, dat is die weerstand die op het wiel zit. De wat? Slip. Ik wil zeggen, dit is een echte epic hier. Met Lens Armstrong heeft er nog 7 keer de Tour op gewonnen. De fiets is te koop. Het kost 2000 euro als je die gaat. Nee, ik ben geen fietsen. Hoe moet ik maar rennen? Dat is niet veel van de zonnefiets. Ik heb een nieuwe besteld, die is... Wacht nog een enkele. Ja. Laat het al eens smaken. Ja, proost hè. Proost. Beter als de lindenboom, dat is een probleem. Heerlijk. Ik heb nog wel glazen en ik ga zo even een nieuwe glaas halen. Dit is echt lekker.
eens vals, jong. Doe eens vals. Dat was de